de Genestet. Een dichter uit de 19e eeuw. Dominedichter wordt hij wel genoemd. Dat doet hem niet helemaal recht, want zijn werk kent zelfspot en humor, maar vooral ook twijfel. Zijn lekendichtjes zijn wellicht het bekendste dat hij geschreven heeft. Lekengebedje, verlos ons van den preektoon, Heer. Geef ons natuur en waarheid weer. Zijn leven was weinig vrolijk. Hij was vroeg wees en verloor vrouw en stierf zelf op 31-jarige leeftijd. De Genestet, een dichter die het verdient om in het Pantheon van het Letterkundig Museum opgenomen te worden. Idealisme. Doe ik mij ogen toe, dan wil ik het wel geloven. Doch als ik ze open doe, komt weer de twijfel boven. Een iets langer gedichtje, vier regeltjes, wat heel mooi ook die spot beklemtoont. Theorie en praktijk. Geloof niet op gezag, meneer. Onthoud dit wel terdegen. Geloof alleen wat ik u leer en spreek mij nimmer tegen.